Het asielziekencentrum op het Noorderrijn in Drachten wordt de komende tijd uitbreiden. De oudheidste gebouwen worden voor een goed pad vervangen en er komen meer gebouwen te staan. Takkenbier moet er een vernijd ACC staan, dat 600 mensen in onderbracht worden. Nou ben dat er nog 474. De toestand van de jongen uit Sint-Niek die iets 19 maar opzet zijn onrieden is, toch een vrouw in datzelfde plak, is nog net verloren. De 14-jarige jongen wordt nog heel in coma gehouden en zijn toestand bloot kritiek. Dat wordt via van de politie van de Mons zijn. Het onderzoek naar de hele zaak is in volle gang. De politie wil daar nog niet toe zezen. Zo'n 80 ben in Bolzet door de komende dagen mee aan het Timmerdwarp. Die nog 4 dwarpen in Zuidwest-Friesland door bij mij aan sport en activiteiten. Bij mij ouden in de bijstand kennen vergees mij van. Buurtsportcoaches en een plaatselijke bouwmerk zwaar je van stiepen. Joen en vannacht nog wat ruin- en tongerbuien, vooral aan de kust. Het wordt 13 graden. Morgen is het wat buien, maar het wordt stadig gewoon droeger en de zinne komt erbij. Het wordt 21 graden en de zuidwestenwind is matig gewoon krachtig.